Als mensen aan Flevoland denken, dan denken ze al gauw aan onze windmolens. En daar zijn we eigenlijk wel trots op. Want deze molens leveren een grote bijdrage aan het verduurzamen van de energie in Nederland. Inmiddels zijn we al zover dat we de huidige generatie windmolens gaan vervangen door nieuwere en betere molens. Hierdoor kunnen we met veel minder molens juist veel meer energie opwekken. Die nieuwe molens worden ook beter in het landschap geplaatst, zodat ze nog beter bij Flevoland passen. Nu hebben we nog veel losse molens staan, waardoor het hier en daar er een beetje rommelig uitziet. Op een kaart noem ik het zelfs hagelslagplanologie. Door bijvoorbeeld rijenmolens langs vaarten, wegen en dijken te plaatsen, wordt ons landschap rustiger en opener. En in Flevoland houden we wel van strakke lijnen. Met deze aanpassingen kunnen alle windparken in Flevoland straks genoeg stroom leveren voor zo'n 1,2 miljoen huishoudens. Maar het belangrijkste vinden we dat iedereen in Flevoland mee kan doen met de lusten van de windmolens. Daarom moeten alle windparken in Flevoland een deel van hun investering ophalen bij de mensen die rondom de molens wonen. En een deel van de opbrengsten van de molens wordt gebruikt om het gebied rondom de windparken beter te maken. Zo worden de windmolens nog meer een onderdeel van Flevoland. Wil jij meer weten over windenergie in Flevoland? Kijk dan snel op flevoland.nl/windenergie.